Het was zaterdagmiddag in een gezellige drukte in de gemeentetuin. Alles werd uit de kast gehaald om er een leuk feest voor Sinterklaas van te maken. Ja, geweldig hè. Het is ieder jaar hier weer heel goed geregeld hè. En er hangen ook, hebt u ook de boompieten gezien hè? Ja, ik vind het toch altijd spannend hoor. Iedere ochtend zeg ik weer, als dit gebeurt, jongens, rustig aan hè. Want jullie hangen daar wel op 10 meter hoogte hè. Dus nee, het is geweldig. Zie de kinderen genieten en daar gaat het om hè. Wat heeft u de afgelopen weken gedaan in Nederland? Nou ja, de Pieten hebben natuurlijk heel veel schoentjes gevuld en heel veel cadeautjes rondgebracht. En ik ben zelf natuurlijk ook heel veel geholpen hè. En nou ja, we moesten het grote boek natuurlijk allemaal een beetje bij elkaar rapen, alle namen. Dus je bent altijd druk met allerlei dingen hè. Ja, ja. Wat zou je in je schoen willen? Een auto. Een Wat wil ze in de schoen speelgoed. hebben? Oh, gelukkig. Je laat me schrikken. Sinterklaas, Ja. ik schrijf het even op. Ja, Een ik heb het niet goed speelgoedauto. Ja, we hebben hier zeg maar iemand met een wensje, maar het is wel zeg maar een wensje plus Oké, Sinterklaas. wat is het wensje dan? Een PlayStation. Een PlayStation Sinterklaas. PlayStation. Wat is dat ook alweer? Een gamen. Om te gamen. Ja, moeten we even kijken hoeveel we die nog hebben. Hè? Oei, oei, oei. Die zijn beperkt beschikbaar, maar we zullen er eens even over nadenken. Hè? Eigenlijk ook voor grote jongens, toch? Ja, maar het is al een hele kerel hoor. Hè, Piet? Vind ik wel hoor. En wat vind jij vandaag hier het allerleukste? Behalve mij. En mama. Het bowlen? Nou, dat vind ik leuk om te horen. Ja, en het zijn nu nog 3 spannende dagen, want dinsdag gaat het gebeuren. Het komt goed hoor. We hebben eigenlijk alles wel weer onder controle.